Het bedrijf Flixbus is een busmaatschappij uit het Duitse München en verviert miljoenen mensen door heel Europa. Het bedrijf bestaat zo'n 2013 en wil van deze zomer al maar de bus in Friesland de dik op. De provincie Friesland moet er ontheffing voor verlenen, omdat wij natuurlijk concessie verlenen ten aanzien van het IPB vervier. En we vinden dit een goede aanvulling op het aanbod wat er is, want het is voor de lange afstand. Er is geen concurrentie met de bus- en treinvervierders in Friesland. En het zorgt ervoor dat Friesland beter onjek is op de Randstad, maar ik verder op Europa in. En samen de route van de busverbinding er dan uitzien. De provincie wil dikwijls net dat mensen die in Drachten instappen er in Ljouwert of Haan zo weer uit kennen, want daar binnen oren busvervierders voor. Wij stellen wel als provincie betingsten en dat betekent dat net concurreren met ons eigen vervier hier in Friesland zelfs. Dus je kan net van Drachten naar Ljouwert met de Flixbus, je kan alleen maar opstappen in Drachten, Ljouwert of Haas en dan oeren Oosterdijk, maar je kan net binnen Friesland zelfs er maar reizen. De provincie Friesland had al een ontheffing klaarliggen voor het bedrijf, maar is nog wel afhankelijk van Grienjacht van de provincies Noord- en Zuid-Holland. Qbus en Arriva, de andere vervierders in Friesland, hadden de provincie al weten kritisch te wijzen over de ontheffing. Die provincies moeten ook nog hun eigen vervierders en hoe ze dat inklaaien willen. Wat ik ervan jaart heb, de loon die ik jaar is, dat men dat ik vernemen is te doen. Alleen de Flixbus is er zelf verantwoordelijk voor. Wij jouwen er geen geld onder bij betingsten nog stelt. Als ze doggen, hing het van haar nou. Wat dus onbelangrijk soort een welkome aanvulling wijzen op het verviersonbod tussen Friesland en de Randstad.